Pom, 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 pom. Oké, daar ben ik wel tevreden over. Goed. Zoals we van het begin van aflevering gaan we dit even zitten. We zitten niet op 98 sterren, we zitten namelijk al, ik weet niet op hoeveel sterren. Dus ik krijg een saving in progress, en dan zijn de game al, bla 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 bla. En dan moet je op deze selecteren, dan doe ik altijd even kopieën. Mocht er iets misgaan met de comment, dan weet ik het allemaal nog meer. En dan klik ik gewoon op fijn, dan heb ik altijd een reserve van. Mocht er iets misgaan met de opnames, dat ik altijd terug kan komen naar een andere opnames. En dat ik dan niet echt maar niet alles overnieuw hoef te doen. Zoals je ziet hebben we allemaal 108 sterren. Yay. Oké, dus ik ga gewoon naar 1 toe en dan zeggen we play this file. Waarom zitten jullie er al in? Dit is nog niet eens het begin van de aflevering. Blijkbaar is het. Dus ik zal maar eens gelijk mijn timer pakken, want jullie zijn er al in getuned zonder dat ik eigenlijk dacht dat we al bezig waren. Maar dat maakt helemaal niet uit. Goedemiddag, daar ben ik weer. Zelda Play 20 terug met een nieuwe aflevering van Let's Play Luigi's Galaxy. In de vorige aflevering hebben we een paar sterren gehad. En jullie dachten natuurlijk dat er geen video meer zou komen. Aangezien dat ik maar 3 had opgenomen en dat het veel te warm zou zijn en alles. Maar ik zou op dit moment heel eventjes stil en jullie tijd er eventjes even doen. Omdat ik mijn timer klaar aan het zetten ben. Joy! Oké, nou, ik heb niet een timer, heb ik nou klaarstaan. Dus hij loopt nou een beetje een minuutje achter of zo. Nou, doe ik altijd normaal gesproken. Eerst eventjes hi tegen Toad zeggen. Here's a letter for Princess Peach. En dit gaat altijd zo. Elke opnamesessie over en over. En keer op keer. En weer en weer. En dan weet ik vrolijk van. En dan krijgen we, ja, ik wil die 20 levens. Want ik weet dat de aankomende sterren namelijk een pijn in de butthole gaan worden. En daarom wil ik gewoon de 20 levens hebben. Heel erg simpel. Goed, nou, laten we eens heel eventjes kijken naar deze mooie muur. Oh boy. Ik zag iets en daarom spring ik maar gelijk naar beneden toe. Serieus, waarom spring ik? Er zitten zeg maar 3 purple coins. Geen zin in. En er zit daar een soort, volgens mij een daredevil. Het lijkt op een daredevil. Het lijkt eng. Het is een daredevil. Volgens mij is het een, of het is een speedrun, een van de twee. Volgens mij is het een daredevil, maar dat moet ik niet aan. Goed, dus we moeten daar naar boven toe. Om daar dus zeg maar die speedrun, lijkt hoe, komen te pakken. Iets. Denk maar. Ik moet zeggen, ik vind dit wel een heel aparte aflevering. Ik bedoel, een heel andere intro en waarop, natuurlijk laat ik jullie niet langer wachten. Ik weet hoe gaaf dat jullie de video's vinden en die support die mag beloond worden door gewoon gelijk een video te maken. Ook al heb ik niks zeg maar op voorraad en kun jij mij dat naar boven toe brengen? Ik heb geen zin om om te lopen. Alsjeblieft. Oh, je bent waardeloos. Je zweeft er maar doelloos rond. Oké, maar niet. Nee, ik vind jullie reacties vind ik echt geweldig. Echt, ik krijg zoveel reacties de laatste tijd over dat jullie het content van de video's echt gaaf vinden. En de audiocommentaren elke keer naar uitzitten te kijken wanneer er weer een nieuwe video gaat komen. En één keer een Hungry Loom, die we ook nog moeten kopperen. Wat leuk. Goed. Dus we zagen dat er hier een of andere prankster comment zat. Wat voor prankster comment is het? Daredevil. Dat dacht ik. Ik mag niet meer raden. Maar waar zit er dan een daredevil van? Toch niet van dat je niet in de lava mag vallen één keer of zo. En dat het dan namelijk zo is dat je geen baas hoeft te verslaan, maar steeds moet verslaan. Zonder dat je geraakt wordt, want dan wordt echt een pain in de butthole en daar zit ik echt niet op te wachten. Level. Spel, dat doe je me toch niet aan, hè? Jawel, dat doet dit spel mij aan. Wat lief. Oké. Okay. Nou, ik moet wel zeggen, jongens, ik ben dit serieus aan het opnemen terwijl dat het 27 graden buiten is. Ja, het is nogal warm. Kun je nagaan, als we Minecraft op gaan nemen, dat het dan gewoon bijna... tot het bijna gewoon dan 31, 32 graden wordt. En zaterdag wordt het dan nog warmer. Alleen zaterdag, dan... Heb je... Nee. Oh, viel. Zaterdag heb ik andere plannen, dus dan is het waarschijnlijk alleen maar even bewerken. Weet je dat nog meer. Ja, waarom praat ik al over de toekomst? Geen idee, ik moet er ergens over kunnen praten. Ik bedoel, dit hebben we allemaal al gezien. En aangezien dat we nou nog maar 1 hitpoint hebben en dus nergens doorgeraakt mogen worden. Ook niet door die foefies die hier dan zeg maar zo spuitelfachtig aan het doen zijn. Dan moet er ergens over praten. Goed. Dus ik ben zo blij dat dit niet missie 2 is en missie 1. Waardoor dat ik bij mijn eigen denk van, het stelt allemaal niet zo heel erg veel voor. Want ik moet naar deze launch daar. En dan ga ik hier eventjes naar beneden toe. Omdat ik hou wel van een kleine uitdaging. Dus dan gaan we gewoon hier naar beneden toe. En dan doe ik gelijk met een buttstomp. En dan kan ik hier gelijk een starbit pakken. Want waarom? Ik hou van dit effect. Dit effect is gewoon heel erg gaaf. En doei! Moet nogal gevaarlijk in zo'n vulkaan. Tip van de dag vandaag van Zelda Play 20. Blijf niet te lang in de vulkaan staan als hij het aan het uitbarsten. Krijg je een dense piekje. Ja, ik ben al aan het shaken, ja? En met shaken bedoel ik dan te zeggen met mijn Wiimote. Oh, nog een leuk fun factje. Mocht je dit nou heel erg verkeerd doen en dus doodgaan, dan mag je heel het level opnieuw gaan doen. Yep, dit spel is zo vriendelijk voor iedereen.
Oké, okay, nou ik hou even deze mandje en kijk even van Starbit en ik moet naar beneden toe. Ik durf niet. Oké, okay, batterij! Serieus? Hoe lang hebben we nou al wel niet batterij weer? Ik heb al lopen klagen over hoe onzin dat het is dat die batterij bijna leeg is. Wel dat die helemaal niet bijna leeg is, dat ze je alleen maar proberen kosten te jagen. Ah, Nintendo, waarom doe je ons dat aan? Nou ja, eigenlijk denk ik niet dat het Nintendo is, maar waarschijnlijk is het gewoon van ja, je batterij is leeg en Tenminste, als ze een oorspronkelijk oplaadsysteem hadden gemaakt en niet dat het van een derde partij moest komen en niet van Nintendo zelf. Tenzij dat het een keer goed zou worden gekut door Nintendo zelf. Wat heel erg fijn zou zijn. En jee, ik mag dit punt weer opnieuw doen. Weten jullie nog dat punt waar ik dus zeg maar in de doos vergat en tot ik daar dus zeg maar geraakt word? Dom op. Dat stuk zijn we nou. Oh, en kijk uit voor die spuithelven, want ja, die doen echt pijn op het moment dat je daardoor geraakt wordt. Oké, nou, ik weet dat... Oeh, dat ging maar echt goed. Oké. Okay. Ze zijn zo lief geweest om die doos weg te halen, zien jullie daar? Wat zijn jullie? Poink. Nee. Ik serieus, ik ben nou al zo ver gekomen, ik heb echt geen zin om dit allemaal opnieuw te moeten doen. Dus spel, wees lief en gemeen en laat me hier gewoon wegwezen zo snel mogelijk is. Doei! Schrijf een kaartje! Ik dacht dat ik geraakt zou worden door die gekken. Oké, dus nu komen we eindelijk op het gevreesde eiland waar ik zo lief was geweest om dus te laten zien dat het helemaal zinkt. En ook al heb je dus zeg maar ik weet niet hoeveel hitpoints, dat je dan alsnog dood kan gaan. Dus laten we hier maar naartoe springen en ik hoop inderdaad dat ik dit gewoon in één keer kan halen. En tot ook al is het zo warm, het is echt veel te warm om op te nemen, maar dat maakt helemaal niet uit. Ik bedoel, ik vind het leuk. Ik heb er zin in om op te nemen, want daarom neem ik nou eigenlijk ook op. Ja, ja, we weten het. Het eiland begint te zinken. Oh jee, paniek. Help, help. Whatever should we do? Oh, rennen. Ik bedoel, het gaat niet eens sneller of iets. Godzijdank. Het is gewoon precies hetzelfde als wat we al een paar keer gedaan hebben. Het enige waar we uit moeten voor kijken is voor die genetic klote vuurbeestjes. Die natuurlijk onze billen willen verbranden. Waardoor dat we dan... Waardoor dat we dit level helemaal overnieuw zouden moeten doen. Daar heb ik helemaal geen zin in. Dan weet je waar ik heb hier een beetje staan. Uh-oh. Schiet op. Ah! Ligt het nou aan mij of gaat het wel sneller? Ligt waarschijnlijk aan mij. Oké, nou, we hebben het level bijna gehaald en dan zul je net zien, dat net voor de ster, dat ik waarschijnlijk geraakt word door een of andere vuurnugget. Weet ik hoe dat die beesten heten. En dat we dan een probleem gaan willen hebben tot ik dus zeg maar weer heel dit level overnieuw. Maar doe vuurnugget, ik ga weg. Ster! Ster, ontwaak! Gimme. En we hebben de ster. Ik weet niet waarom, maar ik vind het gewoon echt hartstikke eng. Maar ja, we hebben het in één keer gehaald, dus dan is het niet zo eng. Ik weet gewoon niet waarom dat ik die ster nou in één keer heb gehaald. Ta-da-da-da-da-da. Ik was te vroeg, maar dat maakt niet uit. Nee, mijn audiocommentaar die loopt goed hoor. Ik doe elke keer doe ik voordat ik begin opnemen, dan doe ik een audiotestje. Dan heb je die intro zeg maar en dan doe ik la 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 la. Op het moment dat dat natuurlijk ook draait en als dat synchroon loopt met bewerken, dan weet ik dat mijn audiocommentaar goed loopt. Net zoals dit. Dit is een test. Spring! Zie? Loopt synchroon. Dus dat zijn van die dingen die check ik altijd dubbel voordat ik, ja. Goed, nou zijn er dus zeg maar, nou is er hier nog bij Multi Hate Galaxy. De zon past wel eigenlijk bij het type weer op dit moment, want ik weet het, het is donderdag, jullie zitten in dezelfde warmte deze video te kijken, lekker buiten op het terrasje op het tablet, of weet ik hoe dat jullie mijn video's kijken, of jullie zitten naar te luisteren zonder dat jullie de video's kijken, creepy, maar leuk, denk ik, gezellig, en ja, sowieso, op welke manier dan ook, ik waardeer de support, echt serieus, dus, maar vergeet ook niet af en toe een keertje lekker in een keer een dagje uit te nemen of zo. Ik bedoel, mijn video's... Als ze op YouTube staan, die gaan niet weg. Dus zou je bij wijze van spreken een week later kijken, dan, ja, dan kijk je het een week later en dan staat het er nog steeds. Goed, ik heb eigenlijk niet naar de missie gekeken omdat ik te veel bezig was met jullie te praten. Terwijl dat jullie terug kunnen praten omdat ik eigenlijk dus praktisch in mezelf zit te praten. Ja, dat is eigenlijk best wel gek, hè? Als let's player zit je dus constant tegen jezelf te praten. Maar ja, dat doe ik net alsof dat niet zo is. Haha, net alsof. Ja, serieus, net alsof. Ik doe dus alsof dat ik echt tegen een publiek aan het praten ben. Daarom... ben ik ook zo jumpy of zo en daarom hou ik ook nooit mijn mond dicht. Terwijl dat eigenlijk op dit moment niemand naar mij aan het luisteren is. Een beetje een krekel idee. Oké, nou hebben we hier dus zeg maar weer van die... Dan moeten we warm pijpje in en ploep, ploep, ploep. Yay. Oké, dan komen we weer bij zo'n... Echt serieus, hoeveel van die hete gehaktballen heeft dit level wel niet?
Ik bedoel, prima dat je hete gehaktballen hebt. Mij maakt het niet uit. Wat moet ik hier doen? Wat moet ik hier doen? Jongens. Moet ik al die beesten om... Batterij! Nee, jullie hebben niks. Wat moet ik hier doen, jongens? Moet ik hier al een beestje gaan verslaan of zo? Omdat jullie gewoon een beetje vervelend zijn. Hoi. Ik moet jullie waarschijnlijk allemaal doodmaken. Omdat de maker van dit spel dat zo heeft gepland. Het spijt me. Ik kan er ook niet veel aan doen. De sterf. Ik bedoel, ik heb het spel niet verzonnen. Wees niet boos op mij. Dude. You lose! Ja, ik moet dus alle beestjes hebben slaan. Oké, nou prima. Ik probeer het nog steeds te doen zonder gehit te worden. Want ja, op zich gaat dat nou soepel. Ik zou dadelijk voor de grap even kijken wat de you lose was. Ik zou het echt niet weten. En oh kijk, nou hebben we een draaiende gehaktbal. Zo, wat een variatie. Hoor de sarcasme. Ik bedoel... Niet dat ik een hekel heb aan de level design van Mario Galaxy. Absoluut niet. Ik vind Mario Galaxy nog steeds een van de beste 3D-spellen die er zijn. Meer Mario Galaxy 2 dan Mario Galaxy 1, maar dat heb ik al in de vorige aflevering gezegd. Maar ik bedoel, dit zijn van die extra levels. Deze levels openen als je de final boss hebt verslagen. Dus, dan denk ik bij mijn eigen... Beetje meer effort. Ik bedoel, dit vind ik weer wel mooi. Dit vind ik dan weer een hele leuke constructie die dan gemaakt is. Dat je op een soort van zon zit. En dat je dan zeg maar via platforms dan die star chips moet gaan verzamelen. En als je het verkeerd doet, dat je nogal tot het een warme situatie gaat worden waar ik geen zin in heb. Oké. Laten we eventjes meedraaien. Oh, ik zie zo'n hele mooie shroom. Ik wil die shroom. Mag ik alsjeblieft die schroom? Is dat oké? Okay? Mag ik dat hebben, mama? Ja, natuurlijk moest ik weer die... soms haal ik namen door elkaar. Sorry, jongens. Maar natuurlijk moest ik daar die reference even maken van Nintendo. Sorry. Daar kan ik niks aan doen. Ik bedoel... Ik mag er wel een Nederlander let's play... Spreken gaat ook heel erg goed. Top. Gaat echt helemaal goed. Nogmaals, ik mag dan wel een Nederlandse let's player zijn, maar dat wil niet zeggen dat ik alleen maar Nederlandse let's plays kijk. Ik kijk natuurlijk ook heel erg veel Engelse let's plays. En soms mag er wel eens een Engels grapje doorkomen. Dus, waarom? Omdat ik gewoon vind dat dat kan. Dus, hou het daar maar op. Oké, dus dan gaan we weer launchsterren, die eigenlijk best wel zinloos zijn, omdat, ja, je kunt er eigenlijk, Oké, die zag ik niet aankomen. Maar, ja, daar kon je makkelijk overheen springen. Hey, weer een... wil ik een extra mushroom of wil ik een extra leven? Ik heb wel een extra mushroom. Ik heb genoeg starbits voor beide, want het kost 30. Nope. Jij gaat je niet opofferen in een of andere paddenstoel snack voor... Whatever. Oh, hier, kijk! Mijn vraag op Mario Galaxy 2 wordt eindelijk beantwoord. Fury, piranha, neushoorn, plant bestaat ook in Mario Galaxy 1. Oké, nou als je dat leuk vindt. Oké, dan kun je eventjes mijn plezier doen en eventjes je staart eventjes niet in de fik zetten. Dan kan ik hem eventjes raken. Dan zou ik heel erg op prijs stellen. Oh, kom op, dat was maar 2 tellen. Nou, oké, dan maar. En dat was weer 2 tellen. Oké, je moet dit timen. Ik bedoel, timen is niet zo moeilijk. Ik doe het zo. Ja, swing ball. Waarom word je nou zo boos? Ik bedoel, jij wordt wakker, begint zomaar in één keer mij aan te vallen. En dat ik me eigenlijk verdedig, dan ga jij daar een beetje boos over wezen. Nou, dan krijg je eigen staart weer tegen je gezicht aan. Misschien moest je je staart niet zo elektrisch maken of zo, weet ik. Of elektrisch. Elastisch. Oké, nou ga je vuurballen schieten. Wauw. Ah, boy. Dat was eigenlijk bijna raak. Nou, dan is die raak. Speciaal voor jou. In je gezicht. Yay! Gimme the star of this shine. Het is eigenlijk geen shine, maar ik noem het toch zo. Gimme deze ster van deze missie. Oké, ik zal stoppen. Enthousiasme was te horen, of niet? Ik bedoel, ik heb die baas al verslagen in Galaxy 2. Waarom moet ik hem nou nog een keer doen? Omdat je als Luigi speelt. Ik heb toen ook als Luigi gespeeld. Maar goed, we zitten dus al op de 110 sterren. Kijk heel eventjes op mijn klokje. We zitten ongeveer op de 14 minuten, want ik heb mijn klokje een beetje te laat aangezet. Save my game, ja, waarom ook niet. Ik druk op nee, maar ik zeg ja, ik hoef helemaal nergens van, ik weet het. Ja. Weet je wat, we doen gewoon nog een extra bonusster. We hebben hier die Hungry Luma. Nee. We hebben hier die Hungry Luma. Laten we maar eens kijken hoeveel dat ik wil hebben. Hi.
Ja, je zegt elke keer hetzelfde. Hoeveel moet je er hebben? 1600. Waarom? Waarom weet ik zeker dat er eentje was die 2000 wou hebben? Ik bedoel, ligt het nou serieus aan mij? Batterij! Of ik zit gewoon te verwarren met Mario Galaxy 2. Dat kan natuurlijk ook dat er daar eentje zat die 2000 hebben of zo. Ja, transform, opoffering, krijgen we weer een level waar we weer stekken naar. Weet je, je had het makkelijker kunnen doen en gewoon in die ster te veranderen. Ik bedoel, waarom verander je niet gewoon zelf in die ster? Ik bedoel, waarom moet je in een heel planeet je moet in een hele planeet veranderen waar een ster te vinden is. Star Bunnies in the snow. Oké, ik hou van bunnies. Bunnies zijn cute. Ik zal niet klagen. Ik vind dit niet leuk. Ah, kijk dat doe cute. Bunny! Oh, jee. Oké, dus wat we hier zouden moeten doen waarschijnlijk is... we moeten hier dus zeg maar een bullet bill of een green shell eventjes zoeken. En daar ben ik helemaal ondersteboven van. Ik ben er helemaal ondersteboven van. En waarschijnlijk moet ik hier dat kistje dan openmaken. Dan moeten we naar dat eiland terechtkomen. En dan hebben we daar dus zeg maar de star bunnies die we dus... Oh, ik stoot even mijn microfoon aan, sorry. Ja, nogmaals, ik heb een nieuwe setup, waardoor dat mijn microfoon nog beter zeg maar gericht staat op mijn smikkel. Waardoor dat dus zeg maar het geluid nog beter zou zijn. Speciaal voor jullie kwaliteit en voor jullie entertainment. Yay! Oké, sorry. Let's play chase. Can you catch us out before the time runs out, boyoing? Oh, er is een tijdslimiet. Er is... Ploef. Waarom is er een tijdslimiet? Waarom is er een tijdslimiet? Jongens, daar heb ik problemen mee. Oké, dus we hebben 150 seconden, also bekend wel als 2,5 minuten om alle konijntjes te vinden. En anders weet ik niet wat er gaat gebeuren. Nou dacht ik dat er eentje in zo'n kist zou zitten. Als ik die kist even kan raken tenminste. Oké, die kan ik daar niet meer raken. Dus sla ik mijn eigen Starbits gewoon uit mijn gezicht. Waarom ook niet? Lief. Oké, nou, controller spast niet alle kanten op. Controller, hey! Controller! Serieus, dit doe ik. Ik doe dit niet. Mijn controller die heeft zin in spasbeweging. Ik weet ook niet waarom. Komt waarschijnlijk omdat het warm is of zo. Ik weet niet of dat... Het had iets te maken met warmte of iets. Tot die dingen... Nee, deze dingen moeten aanblijven. Waar zitten die bunnies? Oh, die moeten aanblijven. Bunnies. Bunnies, ik heb nog maar 90 seconden. Waar zitten jullie? Hey, serieus, als ik jullie ook nog eens een keer allemaal moet gaan vinden binnen die tijd... Oh, wacht. Ik ken dit anders op prijs. Ik ben dom. Oh, fijn. Oké, nou. Heeft waarschijnlijk te maken met domme controles of spastisch is. Oké, dus ik neem aan dat we dus zeg maar de bunnies kunnen vinden in die sneeuwpopjes. Bunny. Bunnies, ik heb nog maar 1 minuut. En ik sta hier stil. Oké, nou, weet je wat? Ik ga er gewoon vanuit dat er eentje hierin zit. Bunny! Oh, nee. Oké, hij komt gewoon hier binnen. Oké, mooi. I can't believe you got me! Hey everyone, he found me run. Ja, maar ik heb nog maar 40 seconden. Oh, ik ga zo in tijdsnood komen. Dit gaat nooit goed komen. Oké, 40 seconden. Ik heb 20 seconden per konijn. Kom op. Raak die dingen. Oh, gun. Oh nee, help. Daar loopt er een. Ik ga je pakken. Bunny, doe me dit niet aan. Oh nee. Bunny. Red mijn leven. Of iets in die brand. Kom hier. Het maakt me niet uit dat, dat ik er hierna nog één moet vinden. Ik wil jou op zijn minst nog vangen in die 3 seconden. Oh, you got some practicing to do. En ze vermoorden me. Lief. Met hun knuffeligheid vermoorden ze mij. Schattig hoor, dankjewel. Nou, oké. Poging nummer 2. Knipja. Dit is de eerste keer dat ik knip in deze video. Wat was er? Ja, of ik moet stoppen met praten, dan kan ik eindelijk gaan knippen. Dus ja, laten we maar gaan knippen. Oké, dus eentje die zat dus verborgen in die sneeuwman. Blijkbaar. En dan denk ik dat de tweede zeg maar ook daar in die sneeuwman vast zou zitten. Nou, in ieder geval, als ze hier er vast zitten, dan zijn ze heel erg makkelijk te pakken. Oké, nou heb ik nog 71 seconden zeg maar per... voor 2 konijntjes. Kom maar konijntje, kom maar. Dus het makkelijkste zou eigenlijk zijn om ze dus zeg maar te lokken in...
Jezus. Hier! Oh, ik verlies hier echt veel te veel tijd mee. Ja, ga erin, ga erin, ga er... Goed zo. Nou heb ik je. Nou heb ik je waar ik je hebben wil. Oké, er is nog maar eentje. Ah, how annoying. Hou je mond. Goed, er is nog eentje. Waar zit jij? Ik zou dan waarschijnlijk ook in zo'n ding zitten. Waar zit die laatste? Ik sla tegen mijn tafel aan. Dat is niet aardig te doen. Ah, waar zit die laatste? Ja, ik weet dat ik nog maar 20 seconden heb, maar ik weet niet waar die laatste zit. Waar zit die laatste dan, als er eentje daar in zo'n ding zit? Daar zit hij! Ah, ik heb nog maar 6 seconden. Gimme. Oké, de eerste hebben we. Lekkerpe. En ik heb nog 105 seconden en ik weet precies waar die andere twee zitten. Die andere twee die zitten namelijk precies, zeg maar, die ene nog in de kist en die andere hier in de sneeuwman. Dus, kan ik even mikken. Ik weet dat ik hier eentje nog in de... En daar komt die. Oké, dus wat je moet doen... Dus je moet ze dus, zeg maar, echt in het midden van dat... Ik ga daar proberen te lokken. Als ik misschien niet in de sneeuw zou lopen daar. Juist! Twee konijntjes zitten vast in het gaatje daar. En dat kon ik eigenlijk best wel raken. Annoying! Gauw je mond, man. Oké, nou had ik die... Ja, daar hebben we hem. En dan kan ik die derde ken ik alvast nog lokken. En daar heb ik een hele minuut voor. En als het goed is, springt hij al gelijk in. Haha, je springt gelijk daarin. En nou heb ik nog 1 minuut over. I can't believe you got me. Ja, dat is dan heel erg jammer. I give up here, take the star, boy. Oing. Dus, nou vermoorden jullie me niet. Nou geven jullie me gewoon een heel erg vriendelijke ster. Dankjewel. I won't lose next time. Er is geen next time. Nee. Nope. Just nope. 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 Nou, dus dit was eigenlijk een hele speciale lange aflevering op deze donderdag. En natuurlijk ga ik ook nog een aflevering opnemen voor morgen. Maar... Wie zien jullie morgen? Ik neem hem voor vandaag op. Ik hoop jullie dan morgen te zien. Er zijn nog 9 sterren te halen. Dus tot morgen in een nieuwe aflevering van Let's Play Super Luigi. Ik wou Luigi Super zeggen. Dat klinkt helemaal raar. Maar goed, dank jullie wel voor het kijken naar deze aflevering. Heb je een leuk momentje? Laat natuurlijk weten in de reacties als je daar tijd voor hebt. En laat een like achter als je natuurlijk de tijd voor hebt. En veel plezier met deze warme dagen, jongens. En natuurlijk, hopelijk hebben jullie al vakantie en al die dingen. Batterij! Stop daar nou eens mee met een onderbreken, man. Ik word er helemaal niet vrolijk van. Ik zie jullie in de volgende aflevering. Dus tot dan. Doei!